allemaal, welkom bij Vlogmas dag nummer 8. Ik ben net wakker, het is nu 10:30. En wat ik zo meteen ga doen is, ik ga zo meteen eerst die pakketjes doen, want die heb ik gisteren niet gedaan. Die ga ik op de post doen. En vandaag komt Ines ook hierheen. Dus dat wordt super leuk. En dan gaan we naar de IKEA. Ik moet deze bende even opruimen. Ik heb natuurlijk wel allemaal leuke dingen gekocht gisteren bij de Action, zoals dit en zo. Maar ik moet dan nog even allemaal een plekje geven. En wat etens, dingetjes en zo. Het is een hele schattige kinder chocola. En ik word gewoon afgeleid door dat beertje wat er ook voorop staat. En dit mini Oreos. En nou. Gisteren, voor de mensen die nog niet hebben gekeken, gisteren de vlog, die staat nu online. In de beschrijving staat het. Maar ik vind trouwens die verpakkingen van de laatste producten vind ik gewoon echt heel erg leuk. Kijk, hoe cute is dit dan? Vrolijk toch? En ik ga dit ook even uit testen, die microfoon. Want die heb ik ook niet uit het proces, maar ik vind het wel echt heel leuk, toch? Gewoon voor mijn voice-overs ofzo, dat er dan... die microfoon al zeg maar naast mijn camera staat en dat ik dan ja beter geluid heb of zo, weet ik veel, of zo, noem maar wat. Maar het leek me wel in ieder geval een leuk idee. Dus ik ga me zo even omkleden en dan ga ik die pakketjes inpakken en dan spreek ik jullie later. Dat moet ik echt niet meer zeggen. Okay, de pakketjes zijn ingepakt, die liggen hier en ik heb me omgekleed. Ik heb deze trui aan van de H&M, zwarte broek van de Bershka en nog geen schoenen. Maar ik ga mijn fans aan doen. En het is nu. Even kijken hoe laat het nu is. Het is nu 11 uur. En over ongeveer 1,5 of 2 uur staat Ines voor mijn deur. En ik moet ook nog mijn kamer opruimen. En de vlog die jullie gisteren hebben gezien editen. Dus dat ga ik zo ook doen. Maar eerst is even belangrijk dat die pakketjes op de post gaan doen. En ja. Wil je trouwens ook iets shoppen bij mij in de United Wardrobe app? Ga dan even naar de link in de beschrijving en dan kan je kijken of er nog wat leuks bij zit. Ik heb er een paar weken geleden heb ik er een video over gemaakt. Dat ik al mijn kleding liet zien in een video. Dus wil je die checken, dan vind je die of in het i'tje of in de beschrijving. En dan ja, ga ik er nu vandoor en ik neem jullie mee. Allow me to introduce myself. Who knows what dastardly crime might perpetrate next? He's a very clever arch criminal who must be put away. Another innocent victim of cytomania. Pakketjes zijn op de post gedaan. Dat heb ik ook al gedaan. Check! Oh, en de adventkalender openen! Oh, zo leuk. Ik ga nu even jullie de adventkalender openen. Want het is bij jullie 8 december. Wow, 8 december alweer. Als deze vlog online komt. Dus ik ga nu even dit. Mijn adventkalendertje openen met jullie. En dan gaan we kijken. Wat voor beest of iets anders. Voorwerp, whatever. Van chocola in de adventkalender zit. Je nummer 8 zoeken. Die zit hier. Oh, wat is dit? Het is. Wat is dit? Oh, het is een. Slee! Oké, ik ben me dus nu aan het klaarmaken. Ik ga zo meteen namelijk naar Ines toe. En wat wij vandaag gaan doen, dat laat ik aan Ines over. Dat gaan we bij Ines pas bekendmaken wat we gaan doen. Het is in ieder geval superleuk. Ik heb er zoveel zin in. Maar dat ga ik samen met Ines vertellen. Zodat ik ben benieuwd klaarmaken. Wat ik vandaag ga aandoen is deze rode trui die ik al aan. Met mijn spijkerbroek. Want ja, ik heb geen zwarte broek meer. Dus ik ga zo meteen richting Noordorp. En dan zie ik jullie zo meteen weer. Hey jongens, ik ben bij Ines. Ines en Ines gaat nu maar haar krullen voor vanavond. Wat gaan we doen vandaag, Ines?
We gaan naar Maan. Ja, we gaan naar Maan vandaan. Ja, en dan krijg je... Dan komen we erbij. Dus we gaan naar Maan. Super zin in. En Ines is nu mijn haar aan het doen voor vanavond. En we gaan ervoor. Ik ben zo bang dat ze mijn haar nu verbrandt. Kom, nee, grapje. Wow. Superleuk. Dus, hey Ien, superleuk. Superleuk. Ik heb nog nooit iemand haar gekrapt. wat vind je trouwens van de eerste vlogmas? Want de eerste vlogmas is vandaag online gekomen. Leuk. Hij is heel leuk geworden. Ik ga volgende ook weer kijken. Die komt morgen om 2:00. Daar zit jij niet in, volgens mij. Fuck. Dan maar je zit wel weer in de vlog van maandag. Yes. Gingen we maandag wat doen, trouwens? Aanstaande maandag. Afgelopen maandag? Ja, toen gingen we toch naar... die overdekte, hoe heet dat ook weer? Oh ja. Oh ja, toen heb ik die... Ik heb trouwens iets super tos gedaan bij je, maar dat zie je allemaal in de vlog van maandag. Oh, maar die mensen daar hebben het al gezien. Link in de bio. Link in de bio. Nee, maar dan heb je zeg maar zo'n... hoe noem je dat? Zo'n... dan heb ik echt runway in Primer clothes gedaan. Oh my god. Ik lijk op Maria Antoinette nu met die krullen. Wie is dat? Ken je die niet? Oh, heilige Maria. Oké. Wij gaan maar even, Ines gaat verder met haar krullen en dan spreek ik jullie later. Ien. Hallo. Welkom. Welkom in Den Haag. Nou, wat wij altijd doen? Oh, ik ga nog verder vragen. Is rond 7:30 naar de winkels gaan. 8:00 gaan de winkels dicht. Dan gaan wij naar binnen. Verstoppen wij ons. En dan gaan we onder een, ja. Onder een bed liggen. Ja. Dat doen wij. En kijk hoe mooi de bijenkorf eruit ziet, guys. Hoe cute is dit? Wow, heel pretty. Oké, okay, guys, we zijn binnen. En we hebben een superleuke foto gemaakt. Deze bij zo'n fotoapparaatje. En we gaan nu naar binnen. En we gaan nu naar Maan. I really wanna leave my fears behind tonight. I know it's true.